Het wordt ook nog een hele storm, maar het zal al hier rustiger worden. En de winter luidt weer op de loer. Joen en vannacht. We hebben door bewolking, opklarings en een temperatuur zomaar bij de 3 of de 4 graden heen. En dat is natuurlijk nog gewoon de hege kant voor deze tijd van het jaar. Via dus de wind uit westelijke richtingen en die is matig rond vrij krachtig. Die houdt hem stadig rond del. Letter vannacht wordt het hier en dal rustig. Valt hij haast hier en dal voort. Dat geldt vooral voor het verste loon. En dan moet we nu. Dat wordt een dag mooi. Nou, uiteindelijk mooi tijd. Want de maaitijd is er heel daarbij, maar zinnen, flink wat zinnen. Een temperatuur om er bij de zo'n 8 graden heen. Ja, misschien komen we hier en daar nog een graadje heger uit. En een net al te sterke wind, dus viel het volop warmer aan. De wind is zelfs zwak of matig wijzen en die komt nog altijd in het westelijke richting bij. We zullen vooruit zien. Baasje, een beetje ruim, een temperatuur om het bij de size of de zo'n graden heen. En dan zetten we terug naar het toonsje. Dat wordt een dag mooi betien ruim, lichte ruim. Ja, een min waardag steeds maar. En hoe daar zal het dan zo'n x en size of zo'n graden wijzen. Maar zorgen we naar de vreed, dan hebben we een oorwaartype. Komt de zinnen erbij zijn bij droege perioden. Hoe daar 6 graden, in de nacht min 1 en dan hebben we lichte frost. En ik denk dat het weekend meer kelt brengt, frost, winterwaar en sneeuw. We met de maan, maar weer even in het waarschuwen.